We gaan iets bijzonders doen. Iets buiten ons, althans buiten mijn dagelijkse werk. Let's dance to the music. People dance to the music. Ik ben een programmamaker geworden op de televisie. En daar heb ik nog steeds dromen en ook nog wel nieuwe potjes op het vuur in mijn dromen. Maar dit komt op je pad en dat grijp je met beide handen aan en je krabt eens achter je oren. Je denkt, waar heb ik dit aan verdiend en wat ben ik een lucky bastard. Maar ik jaag dit niet naar. Wij kregen gewoon een telefoontje van de Ziggo Dome. Van de directeur. We vinden je programma mooi, leuk, interessant. Ook voor een live concert in de Ziggo. En toen zijn we gaan nadenken. De Steiger kan mee, het orkest kan mee. Heel veel artiesten zouden we kunnen vragen. En we hebben er nu twee prijs gegeven om even ook te laten zien wat de spanwijdte is. André van Duin, een van de beste zangers van ons land. En Typhoon, een van de meest opzwepende bandjes van het land. En alles wat ertussen zit straks. We hebben Kite Man gehad hier met I Feel Love. Dat vond ik ook heel, daar zag ik ook de Ziggo wel bij. Ik hoop heel erg dat dat doorgaat. Maar ik moet je ook eerlijk zeggen, André van Duin stond hoog op mijn lijstje. En we zijn een pannenkoekje gaan eten deze week. En toen legde ik een beetje uit wat ons overkwam. En dat ik het heel erg leuk zou vinden als hij mee zou doen. En hij hoefde er eigenlijk geen seconde over na te denken. Toen dacht ik, goh ja, nu komen we een beetje op stoom. Als ik terugdenk aan die tijd, heb ik beslist geen spijt van dingen. Ik hoop dat ik een rolletje krijg nog, want het gaat natuurlijk om de muziek. Misschien kondig ik artiesten aan, misschien kan ik iets vertellen over hoe we het een en ander hebben bedacht. Want ik hoop dat er ook veel kruisbestuivingen zullen zijn en unieke samenwerkingen. Daar kan je dan misschien iets over vertellen. Ik moet mezelf er een beetje in wurmen, denk ik. Want ja, wat moet ik daarna doen? Get those tickets, ga die kaarten halen, want het gaat hard en het wordt een onwijs feest dat je niet wilt missen. Dus wees erbij.